Ik heb lekker een dekje erbij gepakt. Het is echt een dekendag vandaag. Goedemorgen, het is donderdagochtend. Ik heb de meiden naar school gebracht. En toen dacht ik, ga Sarah de kast even opruimen. Want dit is wat Sarah van de boekenkast maakt. En dan liggen er ook nog boeken door de kamer. Maar ik denk ook dat ik bepaalde dingen, dat ik twee planken boeken ga maken. Ik weet het nog niet helemaal, maar het is zo verschrikkelijk allemaal. Ik zal de camera even iets omlaag zetten. Maar het moet gewoon iets anders, want dit werkt gewoon niet echt. Dit is verkleedkleding. Echt, ze moet echt de kamervak van mij opruimen. En dat doet ze dan ook. En dan is het ook wel best wel netjes, maar dat blijft nooit heel lang op de een of andere manier. Dus het moet gewoon even anders. En er liggen allemaal andere dingen in die er helemaal niet in moeten. Wat ga ik doen? Ze heeft ook bijvoorbeeld Kapla in de kast, maar ik denk dat ik die gewoon echt op ga zetten en die boeken ernaast of zo. Dat er wat meer in de kast kan. Want ze krijgt elke keer zoveel spullen en ik weet af en toe gewoon niet meer waar het allemaal naartoe moet. Ik denk dat ik hier dan speciale boeken zet of zo. Ik ga het in ieder geval even anders doen. Ik denk niet dat het heel mooi netjes wordt, maar ja, er moet iets. Nou, na heel veel gepuzzel is het voor nu dan zo geworden. Het is nog niet op een top, maar in ieder geval een stuk beter. Heel de tijd gerommeld in huis en nu tijd om Sarah op te halen. Het is vandaag zo koud. Gisteren was het echt heerlijk. Ik weet nog, ik zat op het plein om Sarah op te halen. Dat ik echt dacht van nou, het lijkt wel of de zomer gewoon heel erg snel gaat beginnen. Helemaal wegdromen in het zonnetje. En vandaag echt, nou, alle onderdelen vries van je lijf af. Het is ijzig, het is koud, het is grauw. Ik vind het echt stom weer. Ik heb ook mijn haar nog niet gedaan, want het waait ook echt heel erg. En elke keer als ik mijn haar dan doe, dan ga ik weer even naar buiten en dan weer dit. Dus ik denk, ja, dan kan ik net zo goed met dit beginnen. Ik ga even de fiets op en we gaan vanmiddag weg met de auto. Dus de laatste keer dat ik hoef te fietsen met deze kou vandaag. Nou, we hebben lekker geluncht en nu even quality time samen. We zijn Misfit 2 aan het kijken en dit lekkere, lieve kleine meisje ligt zo lekker bij me. En als het goed is komen we precies maar uit. Als de film afgelopen is, dan moeten we een paar minuten later ongeveer de deur uit. Dus dat is perfect. Ik ben gezellig bij Saraya. En we zitten lekker aan de thee en we hebben koekjes en we hebben dekkietjes. En we zijn helemaal aan het chillen en de kinderen zijn boven en we horen ze bijna niet. En dat is echt wel heel fijn even. Gezellig kletsen. En ik moet zo weer naar huis, maar ik wil niet meer naar huis. Lekker eten! Tijd voor Stampot aan Davy. Sarah ligt weer op bed en ik heb thee gezet. En ik ga een nieuwe serie beginnen. Daar kreeg ik een tip over. Die serie is Lock and Key. Ik ben heel benieuwd. Ik heb echt letterlijk geen idee waar die over gaat. Maar hij schijnt heel leuk te zijn. Dus ik ga het zien. Een beetje, ja, wat was het nou? Combinatie van magie en thriller en alles in één. Dus ik ben echt super benieuwd. Ik heb lekker een dekje erbij gepakt. Het is echt een dekendag vandaag. Maar ik hou van dekjes. Dat is een van mijn dingen. Ik kan echt zomers met 40 graden... nog een dekje pakken en niet dat ik er dan helemaal onder ga liggen, want meestal ligt er dan een puntje over mijn been of zo, of alleen tussen mijn been, maar het ligt gewoon lekker. Dus dekens voor lijf wat dat betreft. Maar goed, ik ga de serie opzetten en ik laat zo even weten wat ik ervan vind. Nou, ik vond het best wel een oké serie. Ik heb nu 3 afleveringen gezien en ja... Ik denk wel een aanrader. Ik vind het een keer wat anders dan meeste series. En ik heb door de jaren heen toch wel vrij veel series gezien. Dus dat, ja. Ik zou zeggen, go and watch it. Ik ga me lekker klaarmaken voor bed. Dus ik wil je bedanken voor het kijken. Vergeet je natuurlijk niet te abonneren en een duimpje achter te laten. En dan zie ik je morgen. Doei doei.